het onzichtbare hier zichtbaar maken. Ik ben Grutte Pier Gerlofs Donia, een man met een verhaal. En ik ben benijd in waar mijn bloed stroomt. Ik wil weten waar mijn familie is. Ik benijd als toch familie wist van Grutte Pier. Je hebt dan bij Grutte Pier de familie.nl. Ben je scared?